plaatjes. U bent medisch directeur van het Slotervaartziekenhuis hier in Amsterdam. En dat is het ziekenhuis met de enige grieppolie in Nederland. Is het daar druk? Ontzettend. De laatste dagen is dat enorm toegenomen natuurlijk... na alle gevallen in Nederland waarbij jonge kinderen overleden zijn. Dus de toeloop is weer enorm. Kijk, als die kinderen thuis ziek zijn, dan is het van belang... dat als eerste de huisarts gevraagd wordt. Want in Nederland is het nog steeds zo dat de huisarts de expert is op het gebied van influenza. Dus van griepachtige zaken, met name de Mexicaanse griep. De kans dat je nu de Mexicaanse griep hebt is natuurlijk veel groter dan dat je de seizoensgriep hebt. Bent u niet bang dat mede door wat u nu zegt... als u morgen na 9 uur de huisarts belt en die zegt... nou, sorry hoor, maar er heeft gisteren een meneer ergens in een televisieprogramma wat geroepen... dus kom over 2 weken maar eens langs, want ik zit helemaal vol. Ja, dat zal die huisarts natuurlijk niet gaan zeggen. Want A, is hij de direct aanspreekbare figuur. En die zal natuurlijk, want die is het natuurlijk helemaal met ons eens en met mij eens... dat die kinderen recht hebben om nagekeken te worden. De huisarts is niet in staat, die arme huisarts is niet in staat om dat te doen. Dat betekent derhalve dat die patiënten, ze moeten gezien worden door een dokter... die zullen dus uiteindelijk op een polykliniek bijvoorbeeld van een ziekenhuis komen. Patiëntjes die in de risicogroepen vallen, dat is een lekkere makkelijke, die moet je natuurlijk doen. Sowieso. Ja. De patiëntjes die u nu voorstelt van 4 jaar... dan zou ik zeggen, en dan gaan we weer... de huisarts is de dirigent van het orkest. Die gaat daarover samen met de ouders. Maar dat is rechtsongelijkheid. Wat betekent dat het ene kind uit de ene buurt wel een prik krijgt en de andere niet? Ja, daar komt hij. Daar komt hij. De moeder of de vader, maar het zijn vaak de moeders die zich natuurlijk ongerust maken... die zou ik in dit geval het voordeel van de twijfel geven. Want als je koude rillingen krijgt, groen sputum... als je groen gaat opgeven, groen slijm gaat opgeven... dan moet je opletten dat je niet te maken hebt... dan komt hij weer met een bacteriële infectie... die je zou moeten behandelen met penicilline. Ik kan niet onder de rokken van de koningin kijken, maar... Zou je dat willen? Heel zeker dat de koningin dat vaccin niet heeft, want het is niet voorhanden. Geert Sertoel, ja. De enige professionele kunstfluiter van Nederland, hè? Ja. Ik ben begonnen als heel klein jongetje van de jaren 4. Mijn vader floot altijd en ik dacht op die leeftijd van dat is een stuk communicatie bij ons in het gezin en dat zal ik ook maar eens gaan doen. Het vreemde is, en daar ben ik eigenlijk het eerste jaar dat ik meedeed, ben ik erachter gekomen dat ik anders fluit dan alle andere deelnemers daar. De meeste mensen maken de trilling en de virtuositeit maken ze met een tong. Dus die hebben een tong die heel snel beweegt als ze een triller maken. Ik doe dat vanuit mijn keel. En dat klinkt heel raar, maar vogels fluiten ook vanuit hun keel. Dus er gebeurt hier iets. Ik ben vorig jaar dus in Japan geweest. Wat ik merk is dat, ik mag eigenlijk niet generaliseren... maar dat de Japanners die ik heb ontmoet, die fluiten... ongelooflijk gedreven zijn. En zo ontmoette ik een man en die stond op die eerste dag stond hij echt 3,5 uur... ja, ik noem het dwangmatig te fluiten in een hoek. En die zat maar te oefenen en die maakte hele vreemde bewegingen. Was een beetje autistisch, denk ik. Ik vind het ongelooflijk leuk. Maar wat ik vooral leuk vind, is wat ik allemaal meemaak. En ik fluit met de meest geweldige orkesten. Met het Metropoolorkest, met dat orkest in Kiel, met het Willem Breugel collectief. Ja, en de straks gaat spelen. Met het Rosenberg trio. Ik word overal uitgenodigd en ik ontmoet allemaal interessante mensen. Ja, het is echt... Ik wist niet wat ik zag en ik wist ook niet wat ik hoorde. Het is echt heel bijzonder wat die mannen... Palatal whistling noemen ze het. Vanuit het gehemelte of zo. Hè. We gaan het hebben over Barack Obama. Een jaar president. En Kirsten Verdel, jij hebt in het campagneteam gezeten van Barack Obama. En Hans van Baarle, u was de man die in ieder geval hier aan tafel... en misschien ook wel op andere plekken heeft gezegd... ik ben voor McCain. Those who tell us that we can't, we will respond with that timeless creed that sums up the spirit of a people. Yes, we can. Wat is er over van dat yes, we can? Ja, ik zag die vraag al aankomen. Ik denk een heleboel. Obama heeft natuurlijk aangekondigd... ik wil alle kernwapens de wereld uit. Dat heeft hij ook bij de Verenigde Naties gezegd. Hij heeft 80 miljard beschikbaar gesteld voor klimaat- en milieumaatregelen. Hij heeft gezegd, niet alleen gezegd... hij heeft het lidmaatschapsgeld van de Verenigde Naties eindelijk voldaan... inclusief alle achterstallige betalingen waar al jaren over wordt gesproken. Hij heeft Amerika aangesloten bij de Mensenrechtenraad. Ik zie dus een man die van de goede wil is... die een enorme lijst heeft die niet afkrijgt. En de kleine dingen, als u zegt van ja, er is zoveel geld in de economie gepompt... dat is hele dure groei, hoor. Dat is hele dure groei. Het moet allemaal terugbetaald worden. Als u zegt klimaat, ik moet nog kijken of Obama dat geld van de volksvertegenwoordiger van het congres krijgt. Het eerste wat het Nobelcomité heeft gedaan... is hem een prijs te geven voor de verwachting
Hij is de grote belofte. Als hij over 4 jaar of 8 jaar de Nobelprijs had gekregen vanwege resultaten zoals oud-president Ahtisaari van Finland, die heeft hem terecht gekregen, dan was het fantastisch geweest. Nu zal het hem eerder tegenwerken. Ik denk als je kijkt naar het Midden-Oosten, Obama heeft nu totaal andere prioriteiten. Hij heeft als prioriteiten nu de economische crisis en de gezondheidszorg. En daar speelt in Amerika op de achtergrond nog de don't ask, don't tell policy mee. En ik merk dat er nu al dus in het Midden-Oosten wordt gevoeld, er komt niet echt iets achter dat yes we can.